Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Stienstra Wonen en Rabobank. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. Daar wilt je lachen, wilt je dansen, daar wilt je zongen. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. Met verlauwen, maar ook zeker met je jongen. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. Madame Michu, maak ik klaar wat leuke oren. Begin hoeveel vast, toch erin vast. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. Alles loopt doorheen in de Madame Koer on Tour 2020. De toerenteller in de kliniek waar Johnny is opgenomen draait over oren. Komt het eigenlijk nog wel goed tussen ons kappersduo? En welke invloed heeft het datingbureau van Netteke erop? Welkom bij de Madame Koer on Tour 2020. Nee, Netteke botsen hieren. Ik zou het dich net geer. Ik droom een ruimer kleuren, alleen van een heer. Ik denk aan ja niks angst, snap hem al naar de flash. Leven, herjo, ik ga alleen maar stress. Ja, in het leven zit niet alles met. Dat jagen door de liefde, dat is het toch niet. De eenzame hersen stond hij op de stoep. Jans diep van bijna hand voor vloep. Hand voor vloek, Hand voor vloep, hand voor vloep. Ja, de hand voor vloep. Diep van bijna, ja, de hand voor vloep. Wat een eerlijk verhaal van de Johnny, hoor. ja, de Janse welt mag huren wie ik me vraag. Dat vind ik, dat ook de ganse wereld mag weten wie stoedig voor. Ik? Zeg het maar. Ja, zeg het. Van het leven genissen, dat ken ik nu nog niet. Ik wil hem lossen missen, dat ik er erg met zit. Ik zie hem zo naar boven, alleen op het balkon. Oh, een gekheid, ik had van mijn Ron. Ach, lieve Ronnie, du duist mich zo leid. Maar Johnny is de weg weer dat hemelsvreed. Du hebt zijn brood, adieu en verrek. Maar één ding is zeker, hij is gek. Ik ben gek? Hij is gek, hij is gek, hij is knatje gek. Hij is psychisch rap en dat vind ik. Dat is gemeen. Oh, Ron. Merry Christmas. Luister, du werd gar niet meer erg. Dat is de man aan een psychiater. Door een psychiater, is het zo erg? Of op zijn minst nog maatschappelijk werk. Ja. En doe dan met die Chappie-familie. Ja, heb je gelijk. Ik schaam me ook kapot. Mijn papa en de poeien, mijn mama poef madame. Mijn opa hoven zoepen en mijn oma wist ervan. Mijn zusje het rode haar en mijn broer marcheert scheef. Mijn familie, zwieg me alsjeblieft. Mij leeft met die nog een beetje rust. Du hast een dokter nodig, wie oud is die zus? Hast du Johnny helpen, dan voor mijn dank. Maar psychologisch is dit krank. Ik ben krank? Hij is krank, hij is krank, hij is krank, krank, krank. Psychologisch is dat Johnny krank. Wat voor gemeen is dat? Ik denk dat de Johnny vooral seksuologisch krank is. Der moet de liefde voor de strakke voet weer terugvingen. Oh, ja. Ja, maar waar vind ik op mijn leeftijd nu nog een strakke voet? Oh, Johnny. Wacht, ik weet het. Luister, du begint gewoon weer opnieuw met daten. Ja. En dan laat ik bij mij inschrijven. Ja. En dat wat kost dat? Ja, nee, voor deze keer is dat gratis. Oh, Blijf voor deze keer. Johnny. Kannst du uns even kicken, da in de kaartenbak? De richtige voor mich vinger, mijn god, wat een vak. De liefde voor mich zakken, maar ik wil niet meer terug. Lieve Harriot, ik wil alleen geluk. Huurste dat met die, toch John is op zoek. Hij had zijn ziel verloren, maar vooral zijn geluk. Wens du Johnny helpen, bij Jan van de Slaag. Kom helpen, ze het geluk. Allah dan. Dat eten en sukken, had het wat zwak. Victor Jean, die mannen waren ster en de gek. Toen zie ze alleen klapjes. En nu ze zich voort. En net de gededen. Of niet? Nou.
Ja, schij bloos uit, zeg je. Er mag zich hier in de kliniek helemaal geen carnaval gevierd worden. En daarom wil ik bij deze officieel een klacht inreiken. Wij moeten voor dat voorzien. Hey, bingo, bingo, bingo. dat kunt heel Nieuwe erg. ronde. Nu, hey. Hey, Harry. Nieuwe kans. Harry, voor zo'n bellengang. Visje vangen. Sorry. Het is in de kliniek van professor Dr. Freud in zijn Limburg, ja. En die, ja. Mijn god. Het ligt wel de Roda Boulevard. Ja, zet uit! En roep die feuerweer op! Mevrouw dokter, waarom is er eigenlijk een carnavalsverbod? Der Professor Dr. Freud ist ganz allergisch für Karneval. Und für Konfetti. Ach, alles is hij confetti kut. Ik bedoel, die Holländer nemen ons alles af. Oh ja. Iets te cool. En nu de cultuur. Ja, Ron, ja. En weet ze wat ze ons ook hand afgenomen? Johnny. Die Hollander. Het Songfestival. En weet ze waar ze dan met hen zijn gegaan? Naar Ahoy, weet je nu naar Ahoy? Beppie? Big Benny. Ja, maar jenne vaste loven vieren, dat is pas om gek van te werden. Ik hoop wel dat die klacht door de minister goed wordt opgepakt. Die ministers die komen alleen maar naar de Schlüsseloverdracht in Maastricht, wanneer ze een gratis potje bier kunnen zoeken. Oh ja. Die komen nooit vrijwillig naar het zuiden. Ja, maar wacht eens even, zo had Romain wel de passion gekregen. En ik had zelfs gehoord dat de koning zelfs geen mee toe. Dat had de hoofdrol aan. Ja, dat is Jezus Christus geworden. Jezus Christus. Sorry, de koning. Je kunt met Koningsdag naar Maastricht. Nee, waarom dat? Denk ze dat hij zich anders toch baat had lossen wazen? Nee. Weet ze dat niet? Nee. Voor bij Maxima aan het kruis. Zo. Vanaf vandaag ben ik een nieuwe psychiater, mevrouwtje. Wat fijn dat er al zit, gewoon lekker. Nieuwe psychiater? Daar heeft niemand mij iets van verteld. Zeg, hoe heet jij, schatje? Ik zal me even voorstellen, mijn naam is Dr. Fumeli. Mais c'est tout, ma François. François. Vertel, heb je nu nog altijd zo'n ontzettende last van die opdringerige toevallen? Nou, het toeval wil dat ik bij toeval in deze kliniek ben terechtgekomen. Wat een toeval, zeg, wat een toeval. Ja, kom maar. Maar vertel, wat zijn nou eigenlijk wat zijn de problemen? Probleem. Ach, dokter, ik durf het eigenlijk niet te zeggen. Ik schaam me er zo voor. Oh, maar je kent alles tegen mij zeggen. Oh, echt? Zeg maar. Ik ben gestoken door een bij. Ik zie in de bulten. Ja. Nee, maar ik begreep het natuurlijk al lang. Je hebt natuurlijk, om het zo maar te zeggen, last van bijwerkingen, om het zo maar te zeggen. Lijkt je er even goed. Oh, dokter, ik dacht dat je het nooit zou vragen. Fiesta! Ja. Ik wil alleen maar even van u weten, waar zit je gestoken? Oh, dokter, moet ik dat echt vertellen? Ik schaam me er zo ontzettend voor. Zeg het maar. Weet u, ik ben een professionele zangeres en het was in de Aldi. Bij de Aldi? Ja. Ik bedoel, waar? Meneer Albond. Hier, hé. Ik hou een afspraak met mevrouw de Borrega. Ja. Oh, Merry Christmas. Meneer Orbons, hier zit helemaal geen psychiater. Ja, nee. Uw meervoudige persoonlijkheid had het maar eens gewonnen van uw medicatie.
Ja, dokter, ja, Wat dokter. gebeurt er toch allemaal? Ja. Ganz eerlijk. Ja? Hij is een patiënt. Oh, Ja. dan ben ik ook maar eerlijk. Oh. Ik ben niet gestoken bij de Aldi. Nee. Het was bij de Lidl. Ja. Maar de bent toch ook helemaal geen zangeres? Maar professortje toch. Ja. I am a star. Star? He was a famous trumpet man from old Chicago way. He had a boogie style that no one else could play. He was a top man at his craft. But then his number came up and he was gone with the draft. He's in the army now, a global reveille. He's the boogie boogie builder boy of Company B. A toodly and he Have you ever seen in the tropics? Like the South American way. Hey, hiya, hiya, hiya. You have ever kissed in the moonlight? Have you never kissed on the white kissed in the South American way? Have you ever gone down Trinidad? That makes you feel so very glad. Calypso, sing and make a rhyme. Guarantee you one real good fine time. Drinking rum and Coca-Cola. Go down Point Uganda. Both mother and daughter working for the Yankee dollar. Ya-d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 a. Ya-da-da-da-da-da-da-da. Ya-da-dee-dee-ya-da-dee-dee-ya-da. Ja. Dank je. Kijk dat de jek van een hoofdpsychiater maar net denkt dat we niet naar het LVK gaan luisteren. Oh, wenn dat maar goed Kijk, geht. dat dongen ze in de krieg al, in de oorlog. Wie het bezit van radio's door die Pruisen verbonden bitte. wordt. Oh, das ist eine Radio en een Vlaamdoos. Verpakt, Sachen verstoppen. Nee, Jot. Kom, trek weten van net wat LVK gewonnen had. Kom luisteren. Oh, wat spannend allemaal, Ron. En wat durfst du toch ook veel? Wenn we maar net getrapeerd werden. Achtung! Oh, wat zei ze? En heren, gaat de vieren? Ja, het LVK. Achtung, Udder. Hij bedoelt natuurlijk het Limburgse Vla-cadeau. Oven. Ja. Kijk, en een Vlaam voor het begripvolle personeel. Ja. En nu wil ik natuurlijk de Vla u verhandigen. Ja, wenn du dat wilt. Ach, du stamwort. Oh nee, daar hangt van niks met z'n loesteren. Dat klopt. Loesteren. Ik bedoel natuurlijk, dat loestert gewoon hier nou. Kijk, Ja. ben voor de Vla overhandigen, dan wel voor de emoties hier. Die tronen van die begripvolle verpleegsters. En die verplegers. Nou, ik begreep het. Nou, ik pak me een avondje vrij. Maar dan is het hier iedere dag gekke werk. Goed, Hey, collega. en bewaar me een stukje vla. Ja, mag het weer, ja. Tjus! Wat best u toch een kuchen? Gang die anderen roepen. Die andere roepen. Was het al? Helemaal. Oh, dat bedoelt ze, ja. Alle ballen verzamelen. Zo, alles in Ordnung. Dan kan het feest beginnen. Ja. Wat wij zijn binnen. De Harry Kotter is er niet bij. Dat is allemaal jot dat hij niet erbij is, want er zit te veel op de hand van de dokter Freud. Ik hoop sowieso niet dat hij kunt. Keine Sorgen, der kommt nicht. Oh nee. Da habe ich persönlich für gesorgt. Platt gespritzt. Oh, gespritzt. Ja. Oh, ja, verbinding. En dan schakelen we nu uur naar Ahoy in Rotterdam.
voor de finale van het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours. Hij is collega Henk Hover. Hover! Wie maakt hem uit bestreek? Het pa moet geven mee. Opa en oma zijn verkeer groot. Mijn zwager gemeen. Het wel honger. Als die gaat zingen is de stemming daar. De pap moet verden en loopt. Die zingt niet zo, maar zo stralen de sterren in ons jokerslied. De ene zingt een liedje, de andere een liedje. Heb jij nog kleden op je? Maar ook in de stad. Van helden tot helden, van vond is het velden. Alleen in Limburg na. La, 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 la. Door alle liedjes. Heb jij nog kleden op je? Maar ook in de stad. Van helden tot helden, van vond is het velden. Alleen in Limburg na. Hoe is het? Hoe is het? Hier. Wat is hij? Wat is hij aan de hand? Wat is hij aan de hand? Wat is hij aan de hand? Oh, yes. Oh, and you know, Jimmy, in 1 week we have here in Limburg the Vestal Evening. Vestal evening? What is it, Vestal evening? Oh, you know, many confetti en de prins met de reet van 11. Ja, en lots of drinken harmonies met one glass too many up. Net ik had die boekhoudingen strop nog geslagen. Toch niet, dat waren de vage boeselender, hoor. Laat mij toch. Als ze net genoeg lesgeld betaald met een nep Italiaan, man, laat die toch niet haar kop zo gek maken. Netteke, you look so young. I love you. Oh, gekske. I'm not the youngest anymore, I hear me up. You are me a grappenmaker. But I begin you more and more to like. Oh, weer, ja. Oh, Schuren brennen ook heel. Net, ik kom eens door die boekhouding kijken, hé. Sorry, Jim, I have to make an end now. What? No, not what you mean. Kom eens even kijken, wens toe die verdienmodel niet aanpast, wa? Oh, please come to me, Netteke. Please, come to me. Yes, I think about it. Bye. Nou, met die vage beelden werd het straks nog echt een blind date. Met die vage boekhouding heb ze terug een blind date met de blauwe brievenbende. Oh, nou ja, dat kind doet toch even regelen? Nee, Netteke, deze keer bent u de baas. Du hebt het bedrijf, ik ben gewoon het personeel. Dus dat moet ik zelf oplossen. Oh nee, ja, nou wacht. Zo. En wie pakken we dat aan? Nou, dan hebben ze bijvoorbeeld te veel personeel, Netteke. Ja, namen. Johnny de Pijper. En Ron de Groene. Dus, ik moet u ontslaan. Dat kan ik toch niet, Ron? Nee, ik kan u niet ontslaan. Ik heb nu net een dienst genomen, zodat jullie samen weer een beetje licht kennen. Allah, nee. Doe regels dat maar, heel fijn, want ik ben sowieso beter in de publieke relaties. Ja, public relations. Mijn god, dan moet ze ook eens aan, ik zie. Nee, goed, geregeld hè. Nee, want anders dan trek ik de wijde wereld in, hoor. Dat kan ik niet tegen, dat gedoend met Nee, de fiscus en dan blauwe ben je een fiscale vluchteling. Ja. En toch niet nog Connecticut, hoor. Wet. Nou, ga maar, want ik heb nog meer te doen. Hallo? Och, Trude. Wat leuk, hallo. Ja, hallo Frau Netteke. Ja. Ja, luister. Ik wil me graag laten inschrijven bij uw datingbureau, ja. Maar dat braucht niet iedereen te wissen. Oh, ja, dat kan.
Maar ik doe normaal eigenlijk geen vrouwlu. Ja, maar goed, is goed. Wat is uw geboortedatum? Kan je me dat zeggen? Geboortstaak? 17/11/1965. Och, nou ja, dat is ook toevallig. Ik ook, wat leuk. Geboorteplaats? Roermond. Remung? Ja. Ja, ik ben zo'n 30 jaar geleden uit Roermond vertrokken met mijn toenmalige man, Frits Schröder. Maar na zijn overlijden, ja, werk ik nu al 2 jaar hier in deze kliniek. Bij professor Dr. Freud. Mogen ik dan misschien weten wie die de meisjesnaam is? Trude Bremmers. Nou ja, zeg, dan best toch mijn zuster? Ja. Esther? Ja. Jeannette? Ja, ja. Bist du Jeannette? Ja, ik vind het neteke. Ja. Nou, ik dacht al wichtig tegenkomen in de kliniek. Ik denk, die vrouw, die kan ik bekend voor. Ja, aber mein Gott, Jeannette, wie is dat je mogelijk? Ik snap het ook niet. En dan hebben we ons veel te vertellen. Weet ze? Ja. Wat is dat? Wat gebeurt er? Uns wieder. Wir spreken uns schnell wieder. Ja. Ja, zeg maar. Wat een herrie. En roep die Feuerwehr. Ja, oh ja. Nou ja, zeg. Een bruisende familie. Geen verbod op carnaval, want dat vieren ze overal. Geen verbod op carnaval, want dat vieren ze overal. Geen verbod op carnaval. Dan is hij zonder mijn toestemming geloesterde inferieure vastelovensliedjes die een verderfelijke invloed hadden op de toch al zwakke Limburgse geest. Die liedjes hadden niks met cultuur te maken, alleen maar met incestueuze plagiaat. En daarom zijn alle vastelovensuitingen verborgen. Maar wacht eens even, professor. Zo erg is een poefel toch niet? Poefel? Verborgen? Oh. Zo'n gestrikte koek met suiker dan. In nonnenvoort, verborgen. En chansen dan. Ja. Verborgen. Nou, en een zoere hiering dan. En een zoere hier. Hey, hoor ik daar aan? Hey. Dat treft. Dus een zoere hiering, dat is natuurlijk waar. Ja, typisch Nederlands. Dat hoort bij de Nederlandse cultuur. Maar het andere is absoluut verboden. Hey. Harry? Ja, want dat treft, want ik heb toevallig voor vandaag een prachtige haring met die ingestudeerd. Hey. Goed, Harry. Ook zonder vastelovensliedjes kan het hij best gezellig. Zo, laat me komen. Ja. Hey, de Mosselman, die komt de schijven tegen. Mosselman. De Mosselman, die zingt zo naar de dingen. Kleine café aan de haven. Daar zijn de mensen gelijk. En tevreden. En uit het leger. Café aan de haven. Daar komt geld of bieren. Niet meer veel. Allemaal. Hallo. Als de koekoek van Arnhem-Muiden. Welkom thuis. Voor ons doet luiden. Is het leven soms gemengd met rotte vis. Als een schip op zee gebleven is. Hoi, hop, hop.
Daar is de haring, hey! En altijd hoor ik nog. We gaan naar boven, scheepschuit, hey! De voerman later zijn paling grazen. En aan de overkant ligt Carola Smit. Carola Smit. Een lekker haringkie gaat er altijd in. Een lekker haringkie maak je blij van zoet. Ik heb geen trek in de bak frikando. Dat vieze spul krijg je van mij thuis. Hey, hey. En ook een vlees of pizza en friet. Die wil ik van zijn leven. Hey. In plaats van Chinees, Piet, gat. Een lekker haringkie, een lekker haringkie. Een lekker scheepsbeschuit. Een lekker haringkie gaat er altijd. Oh, een lekker haringkie maken wij plezier. Uit voor de liever een vette pik. Een lekker haringkie, een lekker... Hey, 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 heb ik altijd trek. Hoi. Geef wat op carnaval, want dat vieren ze overal. Geef wat op carnaval, want dat vieren ze overal. Doe blijf zo lang in die dwangbuis totdat je toestemming hebt vastelavond te vieren. Wat denk aan? Ja, dat ding. Wat is dit? Er is juist een peperdure fluit voor auto voor de deur gestopt. Auto? Ja. Een dure auto. De deurwaarder. Lieve Johnny, de fiscus weet gaan dat dat zo jek is. Goedemiddag. Kijk daar. De spasminister hemzelf. Ik ben hij als zeg maar, gevolmachtigd minister. Omdat op het ministerie klachten zijn binnengekomen dat hij in de kliniek geen carnaval gevierd mag worden. Ken ik dat? En hoe is lekker? Misschien dat ik dat minister even onder 3 ogen kan spreken. Ongeveer, bedoelt ze? Nee, 3, want ik hoop dat ze ook ziet zo knieft. Kan je misschien een tas koffie gaan drinken met z'n allen? Koffie drinken. Ja, dat is het eigenlijk. Kijk, Ver, het is namelijk zo. Du hast inderdaad een echte psychiater in de dwangbuis gezien. Kijk, veel wel eens eisen kracht bijzetten. Wat ze bij Roda kennen, dat kennen we ook. Veel willen namelijk dat Stoel nu een straffer is nadenken wie voor hij in deze kliniek carnaval kunnen vieren. Snap ze dat? Ja. Du bent een verstandige man. Du kent er jod over nadenken. Ik ga een tas koffie voor dich zetten. Weet je, dat ouderwetse koffie, dat doet zo'n 15 minuten, misschien 16. Maar hoogstens 70, 80 minuten, dan is ze echt doorgetrokken. Dus dan moet ze het wissen. Ja, dat ken je dan niet. Ja, lieflu. De wereld is een Jans groes, jekkenhoes. Welkom, beste bewoners. Dames tot en met heren. Schönnigste zie hij uur het populus ordinarius testiculi coriovalensis. Zeg maar het helgekookt eiervolk verheerlen. Van je met z'n allen naar de kloot. Van je met de kloot versterven de genade doet. Versterven de genade door het putje. Van je door het putje. En ik zal je vertellen, op de Canarische eilanden. Er is nog geen kanarie niet zijn vinger. Op de Maagdeneilanden. Och niet. Nu, dat is toch climate change. Dat is de climate change. Mensen en anderen zijn in de wacht. En dan overvallen mij als spasminister vragen zo wie in een otter die het koud had. Is dat in een bever? En de afgelopen zomer dan geholpen. Wat wordt het warm? Wat wordt het hees? Wat wordt het? Het wordt zo warm dat de boom de hanghanger nalopen.
Het wordt zo godserbarmelijk warm dat mich de plastic bloemen op de vensterbank verwelken. En het wordt, lu vraagt mich, Spaßminister, mag ik met 40 graden toch de 30 graden wijs aan de deur hangen? Ja. Zo warm, lu warm het zich niet meer. Nu warm het zich niet meer. De Heini, dat is dan weer vrede, jong. Tussen 2x6 krijg ik het allemaal zo warm. Ik zei aan Heini, jong, dat zal de zomer wel ertussen leggen. En zoveel werd de mensheid tot de heufje elend. Van wenkbrauwen, je platst de wenkbrauwen, blauwe ogen. Alleen kijken naar Roda is nog erger. Ik moet je vertellen, naar Roda kijken is terug Amnesty International. Nun officieel erkend als marteling. En mijn vriend de Heini van mij, bellet mich zet ze aan bij mij ingebroken zetten. Ze aan gisteren bij mij ingebroken. Wat mensen zetten, ik hou verdorie nog de 2 seizoenskaarten van Roda op de deur te leggen. Wat mensen wie geen kon zetten. Logen er veer. Ja, nu. Wat steht er als niets? Ze hadden welke rampen, nu. Welke ram steht er als niets? Het waren Beppie? Ik weet het niet. Ik ga hoe dat Beppie had nu een parfum met chloorreuk. Met chloorreuk, dat ding is een stros dat het echt een eigen zwembad had. Ja. Voor verzoeven in ons eigen gekkigheid. Voor verzoeven in ons eigen gekkigheid. Voor moest zelf een action komen nu. Kan ik alleen maar zeggen, komt zelf een action. Net wie het vrij, dat is mijn vrouw, zei, ik ga mijn reistabletten, joden, zei. Ik ga mijn reistabletten, maar ze helpen niet, zei. Ze helpen niet, ik heb er al 6 gesloekt, ik ben nog allemaal heen. Jongen, heem is waar de sleutel past. Daar is heem Oost-West. Heem is het ook kloten, man. Ja, heem is diep verbinden, u. Heem is diep verbinden en wenn het met naast niet kan sloffen, dat is dan omdat men wakker is. De storingen zitten in zichzelf. De storingen zitten in zichzelf. Deze middag staat ik nog in het Frieda. Ik sta aan Frieda King. Vrouwen mondig, Julas met frieten. Vrouwen deestig, Julas met ries. Vrouwen meetmoch, Julas met noedelen. Vrouwen donderstig, Julas met je korde erpel. Vrouwen vrijdag, Julas met je bakken erpel. Vrouwen samstig, Julas met brood. Vrouwen zondag, Julas soep. Zo'n kannst du ons in Angst kochen. Zit het Frieda, kijk kochen wat ik wel het weet, dan maar Julas. Ik sta aan Frieda, wat is erger wie siliconenbrus. Weet ik niet, ik sta een ding Tupperware doos. Ja, hij had het misschien in de gaten, maar mijn vrouw en ik zijn nogal verschillend. Vooral het. Ja, zijn het mensen gewoon makkelijk te krijgen? Ik sta nee, verdomd lastig te willen worden. Ja. Het is wel een gek te vergeven. Het is wel een gek te vergeven. Een kapotte weld is het. Dat de Heini is op in zichzelf herinneren, dat is echt een schwijnerij. Hij verzuift zich nu over de doos om te ontdekken wie hij zelf er is. Hij zei aan mijn Friedeljong, wie in zijn tierkronger ben van een herren ziet, zei de Friedeljong, wanneer ik een mening had, en mijn vrouw is niet erbij, had ik dat toch onreed. Ja, het is een egenwies frommes, ik weet niet of je kent die van het is egenwies. Dat is nog een product van de tweede feministische golfoorlog. Ja.
Het zit toch allemaal... waarom zou ik een BH willen? Wenn ik alles in de onderbox krijg. Ja. Dat is een kramerij, wel. Dat is een, ja. Voor kramen de ganse dagen is het nog eens zelf kwijt. Voor rennen onszelf voorbij. Ik ben nu in een praatgroep voor oerstervende buterener en verknipte kappers. Zit Enne in de groep, dan zit mijn tweede vrouw. Is ze zo op vlotvoet gelopen. Die had de Iertje nog niet gehoord. Nee, zit er. Dan ik zit er aan. Ik ga ook in een verkeerd lichaam gezeten zitten. Ik ga ook in een verkeerd lichaam gezeten. Net lang zitten, komt de vrouw binnen. Ja. Jekke wel. Jekke wel. En op hem kan er voor nog bouwen. Ik weet het echt niet. De geestelijkheid. Ik weet het niet. De geestelijkheid. Oh nee, wat is het met de kerk? We weten dus niet aan welke kant van de biechtstoel de zunderen zitten. Dat wisten we niet. Ik zoek letterlijk op teletext. Ik weet niet of je gezien hebt op teletext van priester op non-actief. Ja. Ja. Dat is echt gewoon. En er wordt verteld dat hij aan de zuster had, neem mich in de popgroep, of ik dundig heb. En dan zat de zuster, doe maar. Ja, nu dun maar je. Nu dun ik maar je. Dat hij niet. Er is al monde is de kranken vieren. Al monde omdat de hersens, die stoezen te zijn lief af. En deze morgen had er nog een police aangevaren. Onge had zo'n raad op het Duits. In de berg ook een police aangevaren. Zit er Schutzmann, hast du mich niet gezien? Zit er een, jawel, ik had dich toch geraakt. Ja. Ja. Dat meen ik niet, Zitten. Hou ze netjes die wie de hang op stoel. Ja, zeker zit hij niet, maar ik denk dat is een oude gewoonte van vroeger. Ja, ja. Het is een gekke wel. Dat is nog voor de rechter gekomen. Op het Duits zit de rechter, zit 6 maanden of 3000 euro. Zit hij niet, heb ik dan maar het geld. Ja, kijk hier door, ja. Dat weet de mens met van binnen Lingelaan. Van durgerie, kotse slecht. Brechtpulver in de prefrontale cortex. Dan vervallen we in het klassieke depressionisme. Dat is precies wie die twee vrienden die zich treffen boven in de hemel aan de hemelspoort. Zegt hij, nou wat is toe, hij? Ja, zegt ik ben bevroren. En doe daar zitten. Zegt ik ben van je leukste gestorven. Wie is dat daar komen zitten en die loeser zitten? Ze hebben mij verteld dat mijn vrouwtje vreemd, jong. Ben ik eerder van kantoor heen gegaan. Alles teruggezocht, het Janse huis, kasten, alle duiven, niks gevonden. En mijn vrouw zit met hem door een ring zit ze rollen op de bank. Zegt, ben ik van je luxe gestorven. De toepen zit er aan de huid, ze moeten op diepvriezen kijken, levert er voor allebei nog. Jekkenhoes. Jekken geeft, iedere jek is angst nu. En het enige wat voor wel is leven. Voor wel leven. En vastelovend is onze oom. Vastelovend drieft dus de barricade op. We creëren een nieuw welfare. Zijn de game changers. Wie vrij is het? De game changers, de influencers. We werden de terroristen van de Limburgse levensvreugde. We hadden red op eeuwige carnaval. Verlossen is voor dan niet voorbij.
Carnaval, dat is een coalitie van levensstrijd. Van de absolute meerderheid van beer en wien en lekker manslie en schön vrouwlie en humor en spas. En hemet is het ideaal nu. Hemet is het ideaal. Niet de hemet van al die politieke doorgedreende buiken, de boreale flappesfrisuur. Die hoeven voor hij niet, dat is al verpakt of frisje pop de uw leven. Pakketje kakil zijn voor blijven. Hij in Limburg, verbouwen en weer in Limburg. Hij zijn voor je boren. Waar ze zwiegjes dan. Waar we wensen dat van nooit meer weer de eeuwhal terug te zien. Limburg, dat zal zij verdomme maar wonen. En voor vrijen ons en voor lagen ze samen. Want lage lenge, dat had geen zin. Laag alle nee, maar er begin. Dat is wie engelenmuziek en hemmelsgezang. Freude, schöner Jutterfunke en Jeroen is der dank. Allah, halleluja, los alle der laag. Red aus de hemel en van jeder dag. En laat u samen, je luxierlijke vrouw, met bimmel en bammel en al die klokken die loeien. Roft dan die heilige woord, hij in deze zaal. Lang leven, ons joeksig jekkerhoes. En de rest is rammejaal. Jeetje. Bist je droes? Volledig gewoon. Geen probleem. Geen probleem? Nee. Kan ik die andere roepen? Dat zal wel dat Ach, e-roepen oh, zien. Johnny, hör op, jong. Wat zin ik toch een dik. Mijn god. Ballen. Alle ballen verzamelen! Ja, zie je? Geen verbod op carnaval, want dat vieren ze overal. Geen verbod op carnaval, want dat vieren ze overal. Geen verbod op carnaval. Beste dagen en nachten. Ja, dat klinkt ook goed, ja. Als gevolmachtigd minister en designated survivor leg ik desgeniek op dat hij Jenne Carnaval gevierd mag werden. No worries. Ik leg desgeniek op dat hij Carnaval gevierd moest werden. Ik ga nog eng zijn. Dit is mijn uitspraak. En dan moest er het mee toe. Happy? Je België niet zo plezant. Geen zin, be happy. Geen zorg, be happy. Ik ben geen Peppy, ook geen Marleen. Nee. Kreeg swingen, Brilla en hit op alleen. Geen zorg, be happy. Geen zorg, be happy. Woo! Yeah! Oh! De grootste gekheid terecht. Geen zorg, be happy. Geen zorg, be happy. We zweven allemaal op de neer. Zo is het leven, mevrouw, meneer. Geen zorg, oh, be happy. Geen zorg, be happy. Da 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 da. Geen zorg.
variété en dans en humor en muziek, dat is vastelovens. Ja, en door dingen is misschien een leuk idee, want van deze middag in de kliniek een vastelovens-zitting doen. De eerste kliniek vastelovens-zitting en dan benoem ik u tot de allereerste zitsungs. Nu nog? Ik? Ja, nu nog. Hand van nog decor, ja. En de God van 11. God van 11, mijn leven ver. Weet je wie spier dat het is? Hey. Dat kan nog God van 11 van de garde van alles van muziek, van orkest, van artiesten zijn fertig. En het moet vlot, want ik ga maar een paar minuten zien. Ik moet naar Den Haag. De auto staat al fertig, dus professor. Los kort af. Ja. Jongens. Abmarschgarde. En nu onze eigen Schwester aus Deutschland, unsere eigene Trude. Abmarsch. Bedankt, Orde Trude, Abmarsch Trude. De meester van het woord, Pierre Knops. Opmarsch. Ja, dat heeft je niet gedacht dat je mij nog terug zou zien. Ongelooflijk. Nee, maar ik moet eerlijk zeggen, ik heb de broer nader, dan heb ik boven in de hemel gelaten. Ik heb een kleine broer nader, zo dit is een kleine de broer nader, heb ik boven gelaten. En dan zit tegen mijn vader, zit de zaal in Heerlen, dat is net een bloembollenveld. Met hier en daar een kaal plek. Maar goed, dat mag ik niet doen. Bedankt Pierre, Orde Pierre, Abmarsch Pierre. Kom maar achter meer. Dames en heren, onze eigen Big Small Benny. Opmarsch. Yes! Big Small Benny, bedankt. Oh, de Big Benny und Abmarsch Big Benny. Wat is een Vastelovens-Sitzung ohne Showballett? Showballett Fame. Hoppa. Applaus, dames, orde, dames en Abmarsch, dames. Niet voeten ding, goed de Limburgse vastelovend en vanavond samen op de bühne. Ver en u, Opmarsch. Oké, ja, Goedenavond. Ja, het gaat prima. Zul je nog verkleden met de carnaval? Of ik mij ga verkleden? Ja, alle dagen kon ik niet nog verkleden. Als wat? Ik ga dit jaar als kangoeroe. Oh, dat heb ik wel gedaan. Een grote sprong en op bullen leg. Dag. En Abmarsch. Dames en heren, 3 uur, één begrip. Immer, doch, never. Abmarsch.
het vastelovend op de Barbaros. Toegabe! Tata, die Roepego. Dank. Oké, nog één toegabe! Zwijgen, mam je bakken. Orde, Abba! Dames en heren, en hoe gaat voor u over tot een fantastische finale! Ja, Slangen! Podium, Slangen, opzitten! Opzitten! Zeg niks! Je zit langzaam, opzitten! Iedereen oké? Opzitten! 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 Stop zitten! Verzond vergeet de brandweer af te bellen. Jongen, dat is geen probleem. Een beetje vuurwerk op je vastelovend zitten, dat moet toch kinderen? En die jongen en die meisjes van de brandweer die hadden de afgelopen dag zo hard moeten werken, die verdienen gewoon een extra applaus. Jongen, applaus. Vastminister, ik begin er weer langer meer plezier te krijgen. Kunnen we nog een stuntje doorkomen? De professor had het begrepen. Nou zijn alle Limburgers vastelovendskijkers. Correct, met zijn Martijn uit therapie va. De alaaftherapie. Ach, verhooi. Kan ik dich nog zien? Ja. Ik wil me nog zeer inschrijven bij dat datingbureau van dich voor een speeddate met mij. Nee, daar hebben ze 4 jaar lang de tijd voor gehad, het is klaar nu. Nee, ik zoek het nu over de grens. Weet ze, dan zijn de kerels nog attent voor een vrouw van mijn leeftijd. Oh, ik vind niks zo nog wel leuk voor dingen leeftijd. Kom. Maar ik wil er wel iets speeddate met jou. Kom maar. Kijk, dat is dan geregeld, hè. Nee, want dan had ze dat appelsine van mij, vel van mij moeten zien. Dat is echt niks, maar... Netteke. Ja. Ga er rennen. Ga er rennen leuft wel eens deukjes op in het leven. Maar Johnny. Ja, man. Wat bist u toch in jouw blutsch? Ach, doe ook. Ja, en Netteke, die hagelschade op de badse kan ze opgeven aan de inboedelverzekering. Nee, jongens, het is voor mij echt tijd voor heel geen angst. Dus ik wil even... Netteke, ik dacht ook dat ik het geluk weet voet moet zoeken. Ja. Echt. Maar het geluk is echt immer binnen handbereik. Ja, immer. Nee, ik heb mijn besluit genomen. En daarom Wat ga je doen? benoem ik dich, Oh. Ronnie, tot bedrijfsleider van Netteke Dated. En dich, Johnny. Ik dan de herenafdeling. Goed zo. Achterblaf. Nou, ik zou zeggen, tijd voor het grote mysterie. Wat ga je doen? Nee, deze madame, die gaat nu on tour. Hoi allemaal! Wat te vliegen hebben. Verschrikkelijk weer is het, weet je dat? Dag, ja meneer. Zien we de volgende keer, hè? Ach, dit gemistjes. Oh. Dan wordt je laag, je wilt je dans, dan wilt je zongen. Met Damakoe. Met verlauwen heb ik zeker met Champion. Met Damakoe. Met dan de scheu, maar ik kwam op leuke oer. Begin nu vol spaas, toch te repas. Oepie van lachen, tonen toujours. Met Damakoe. Dan wilt je lachen, wilt je dansen, dan wilt je zongen. Met Damakoe. En ik verloor het maar ook zeker met je jongen. Met Damakoe. Met Damakoe. Maar ik kwam op leuke oren. Begin nu van spaas, toch de repas. Met Damakoe. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Stienstra Wonen en Rabobank.